Hey, daar zijn we weer met een nieuwe aflevering van Rosso's Running Channel. Vandaag zijn wij in het plaatsje Elst. Het is hier hartstikke warm, 23 graden. Ik vind het heerlijk. Wij gaan hier een leuke ronde doen. Deze is vierkant, zodat Jampie niet kan verdwalen. Laten we het hopen dat hij niet kan verdwalen. Dit gaat een stukje door de stad heen, een stukje over het platteland. En het is 10 kilometer. Nou, laten we hopen dat ik het volhoud. En we zien elkaar bij de start. Tot zo. How it felt like, it's not the way I like.
Nou, dan zijn we Elst alweer uit. Jammer is dat, hè? Maar dit was het. Elst. Nog even een aandenken, jongens. Alsjeblieft. Zoals het hoort. Gratis en niks van Rosso's Running Channel. Nou, jongens. Ik ga weer een stukje verder. Volgens mij gaan we nou een beetje het stukje platteland op van Elst. Of van het buiten Elst. En ik zal hier wel een behoorlijk grote ronde moeten doen. Eer ik weer in het stadje zelf terecht kom. Zoals je een beetje achter mij ziet. Want ik weet niet of jullie het duidelijk kunnen zien. Het is wel 4K. Maar ik zie daar een eindje verderop. Zie ik wat auto's rijden. Ik denk dat ik daar ook ergens langs ben straks. We zien het vanzelf. Tot straks, jongens. Tot straks.
Nou, het eerste bochtje zijn we weer om. Oh ja, wat meer bochtjes gehad, maar dit was de eerste beduidende. En ja, prachtig stuk land. Hier, leuk, wel, die 23 graden. Het is wel even weer een klein beetje wennen aan die temperatuur. Maar dat overleven we vast wel. En lijkt me ook een stuk gezonder. Dan zweten we tenminste even weer een klein beetje meer. Nou, ik moet vast nog een behoorlijk eind rechtdoor. Ik denk wel een paar kilometer. Dan zal ik wel weer ergens rechtsaf gaan. Nog een keer rechtsaf. En we zijn weer in het dorp. Nou, laten we maar niet langer wachten, want hey, dit is trouwens nog wel mooi, hè? Moet eens kijken wat er achter die boom wegkomt. Let op. Wow, een subscribe button. Ja, subscriben is abonneren. Laten we het abonneren ook even duidelijker maken bij deze boom. Komt ie. Abonneren. Hetzelfde knopje, andere taal. En like deze video even, jongens. Like hem. Druk op het belletje van mijn kanaal. Je mist geen enkele video op dat moment. En veel spammen zal het niet worden. Want vaker dan een week krijg je toch geen alarmbelletje dat ik weer een nieuw videootje heb geüpload. Dit zal niet dagelijks zijn. Anders dan loop ik mezelf natuurlijk helemaal stuk. Nou, jongens. Tot straks. We gaan weer rennen. Thank you.
dit is toch weer iets van Arnhem. Een prachtig stukje van met de oorlog. Eind november 1944 worden zij van het front gehaald en naar Mormelon-le-Grand overgeplaatst. Dit regiment verloor op het eiland 90 manschappen. Nou jongens, dat is even prachtig om te zien. Heel mooi. Ja. Dat soort dingen zal je nog wel vaker zien in deze contraien. Want ik loop de komende weken nog wel eens vaker in het prachtige Overbetuwe. Nou, dat weer gezien. Wij gaan weer door.
Nou, we hebben het volgende bochtje alweer gehad. En nou ja, misschien jullie wel kunnen zien aan het vierkantje. Hebben we nou nog maar één echte bocht te gaan. Volgens mij krijg ik straks nog een paar flauwe bochtjes. Maar nee, twee bochten. Eén bochtje richting het centrum. En één bochtje richting de zogeheten Dorpstraat. Nou, dat moeten wij wel overleven. Het is hier immers niet zo heuvelachtig als Sonsbeekpark. Ik heb hier ook iets minder zand gezien dan het Ballowerveld. En het is ook iets lastiger verdwalen dan de Veluwezoom en Sonsbeekpark. En Ballowerveld ook. Volgens mij wordt dit de eerste video in tijden, in weken. Bent me er niet op vast dat ik gewoon goed loop en dat ik niet verdwaal. Oh, vandaar dat ik zo simpel heb uitgekozen. Nou, we gaan door en wij zien elkaar straks weer. Yo! Yeah.
Wat dan wel weer jammer is, is dat het één zo'n lange, rechte weg is. Weinig te beleven. Natuurlijk ook weinig verkeer te lopen. Maar ja, ik hoop sowieso dat het landschap er een beetje mooi uitziet. In ieder geval een heerlijk, lekker zonnetje erbij. Ik gebruik tegenwoordig weer een klein beetje nieuwe software, zodat ik mijn eigen kleuren bewerk. Vanaf Baloerveld video heb ik dat gedaan. Baloerveld heb ik een klein beetje opgepoetst. En de vorige video, die heb ik een beetje in een soort raar kleurenpalet opgenomen, zodat je er alles mee kan doen. Werkelijk alles. Nou, die is een klein beetje groenig geworden, de Sonsbeek video. Maar het mag de pret niet drukken. Poging 3, we gaan het weer proberen. Hopelijk ziet dit er voor jullie op dit moment wel redelijk kleurgetrouw of kleurrijk uit. Nou, ik zie dat we bijna bij het bocht zijn. Is er weer wat te beleven. Hè? We zullen wel bijna weer bij het stadje zijn. Want volgens mij heb ik nog maar ongeveer zo'n 3 kilometer te gaan. Nou jongens, ik spreek jullie straks weer. Tot zo. Try to be the best.
was dol komisch. Ik, kijk eens. Ja, ja. Jampie heeft het gered. Ik ben waarlijk trots op mezelf. Ik heb een parcours. Waar een vierkantje is. Verkeerd gelopen. Yay! Nou, volgens mij is de weg terug niet zo moeilijk meer. Maar volgens mij was het de bedoeling van deze koers om precies de 10 kilometer aan te tikken. Nou, ik had daar langs moeten ergens en dan weer terug. Dus ik denk dat ik die 10 kilometer net niet aan ga tikken. Maar dat zien we vanzelf. We zetten hem nog even door. Tot zo. Thank you.
En nee, natuurlijk kunnen wij het niet laten om bij elk bordje een leuk stickertje te plakken. Komt ie weer. Benieuwd hoe lang die rommel erop blijft zitten. Ach, rommel. Prachtige sticker. Elst, jullie zijn bij de club van Rosso's Running Channel. Wat een hitte, man. Oh, het is... Ja, het lijkt wel 30 graden plus. Nou, ik denk dat we het bijna gered hebben. Ik bedoel, we rennen Elst nu alweer in. Zo groot kan het hier niet zijn. En ik denk dat er straks... Ja, eerst een rotonde. En daarna komt er wel weer een bochtje aan. En dan zullen we wel weer in de dorpstraat. Mijn dorp. De winkelstraat zijn. Nou, jongens, ik zeg het zo. En spreek jullie bij de afsluiting. En doeg, hè?
Nu heb ik hier nog even mijn allerlaatste stickertje. En die gaat natuurlijk op de prullenbak bij het bushokje. Waar anders? Ik denk dat hij morgen weer af is. Maar oh oh, het staat zo mooi. Beetje scheef, maar wel lekker. Nou, ik zie aan het eind het bochtje alweer van de winkelstraat. Dus ja, dit mooie feest in Elst is ik denk 400 meter, 500 meter alweer ten einde. Nou jongens, ik zie jullie bij de finish. Yo! Zo, dat was me weer een mooie run. 10 kilometer door het dorpje Elst en over het platteland. Ik krijg bijna het idee, maar jullie zullen het beter zien, dat ik mijn hoofd aardig verbrand heb. Het trekt lekker. De zomer is weer begonnen. Yay! Nou ja, het was een lekkere run. Nu niet zoveel heuvels dit keer. En nou was het dan 23 graden. Ach, ze moeten ook altijd mij eventjes een beetje moeilijk maken. Dat geeft allemaal niks. Wij hebben heerlijk genoten van deze run. Ik vond hem wel een beetje saai. Het was ja, één rechte weg die kant op, rechts daar, toch nog verdwalen op rechte weg. Hoe doe je het? Alleen ik kan dat. Maar het was al met al was het wel een heerlijke run. Het is een leuk dorpje. Stadje, dorpje. Volgens mij is het een dorpje, want er is ook een dorpstraat. Anders was het wel een stadsvloer. En
Nou ja, we zien waar we de volgende keer weer komen. Het zal waarschijnlijk ook weer hier in de buurt zijn of in Drenthe, want daar zit ik altijd in het weekend. En ja, in de weken nemen we altijd wat moois hier richting de Veluwe op. En in het weekend proberen we nog een stukje Drenthe mee te pakken. Of Groningen, of Friesland. Laten we ook hopen dat de wedstrijden weer snel beginnen, want daar ben ik ook weer aan toe. Ik wil graag met andere mensen lopen. Ren ik erachteraan, kan ik ook niet verkeerd lopen. Nou, ik heb het wel weer gehad. Ik ga even flink uitrusten, want het was wel weer een lekkere aanslag op mijn lichaam. Daar staat hij weer, mijn heerlijke pilsje. We ploppen hem open en ik spreek jullie bij de volgende Rosso's Running Channel. Ik zeg tot de volgende keer, jongens. En laten we nou niet vergeten, ook bij deze prullenbak, op de parkeerplaats, ook even een mooi stukje af te pakken. Dat heeft deze parkeerplaats wel verdiend. Tot de volgende keer.